Dames en heren, welkom bij de 6e aflevering alweer van Venray in Bedrijf aan tafel. En ook vandaag ontvang ik aan deze tafel 3 ondernemers die vertellen over hun bedrijf. Later in het programma natuurlijk ook weer de zogenaamde elevator pitch, waarin een Venrayse ondernemer de kans krijgt om zijn of haar bedrijf aan u te presenteren binnen 1 minuut. En ook vandaag zullen alle gasten worden aangekondigd door een zogenaamde BV'er, een bekende Venraynaar. En vandaag is dat Richard Bindels. Richard, welkom. De mensen kunnen jou kennen van je kapsalon, Richard, dat zeg ik toch goed. En nu heb ik gehoord dat binnenkort er een verkiezing is, de leukste kapsalon van Venray. En waarom moeten de mensen op jou gaan stemmen, of op jouw kapsalon? Ik zal mijn antwoord vanavond geven als dichter. Mijn naam is Richard Bindels van Richard Kappers en ben ik ook de oprichter. Deelname aan deze actie heeft voor ons als reden: wij stellen onze klanten graag heel tevreden. Dit kunnen onze klanten door middel van stemmen uiten. Dit levert tevens op voor goede doelen een aantal mooie duiten. En natuurlijk behoren we met recht tot de leukste salons. Daarom stemmen vele klanten nu al op ons. Ja, maar dat zeggen alle kapsalons waarschijnlijk. Maar wat onderscheidt jouw kapsalon van de andere kapsalons hier in Venray? Het onderscheid ligt in de vele mogelijkheden. Groen ondernemen is voor ons een belangrijke reden. Onderscheid is al jaren onze specialiteit, tevens het brengen van een zeer hoge kwaliteit. Verantwoorde ecologische producten zijn voor ons al jaren gewoon. De klant het beste geven voert bij ons de boventoon. Oké, want je hebt een tweede bedrijf, dat heet Green Company, vandaar ook die naam. Wat doet dat bedrijf precies? Green Company is een bedrijf wat ecologische haar- en verzorgingsproducten levert aan kapsalons. Green Company heeft ook zijn eigen webwinkel en levert dus ook aan particulieren. Zij zijn ook enthousiast omdat wij producten leveren die niet getest worden op dieren. Oké, dankjewel. Nou, aan jou vandaag de grote en belangrijke taak om onze gasten aan te kondigen. En ik wil jou vragen om de eerste gast van vandaag dan ook te presenteren. Ga je gang. Onze eerste gast aan tafel is de baas van een bekend bedrijf in een mooi dorp aan de Maas. Hij weet alles van daken, van stijl tot plat. En heeft in zijn leven al heel wat dakpannen in zijn handen gehad. Dakkapellen, dakvenster en zink- en koperwerk. Ja, op het gebied van daken is zijn bedrijf ijzersterk. Zijn medewerkers trekken erop uit, keer op keer, om de mensen te beschermen tegen de grillen van het weer. Moet hij lachen als het stormt? Of wat is dan zijn gevoel? Dat willen we graag horen van de directeur van Jacobs Dakbedekkingen. Zijn voornaam is Roel. Welkom Roel. Dankjewel Rob. Ja, hij moet lachen als het stormt. Is dat zo? Ja, als het stormt dan lachen wij. Ja. Dat is leedvermaak waarschijnlijk, maar dat klopt. Dat betekent voor ons vaak heel veel werk. Ja. Oké. Hey, jullie zijn een familiebedrijf. De hoeveelste generatie ben jij? Ik ben de 3e generatie in ons bedrijf. En staat de opvolging ook alweer klaar? Die rente die huppelt rond, ja, maar dat duurt nog heel wat jaren voordat die zover zal zijn. Oké, maar dat is dan wel verzekerd in ieder geval. Absoluut. Jouw bedrijf is gevestigd in Wansum. Wansum hoort nu inmiddels een tijdje tot de gemeente Venray. Merken jullie daar wat van als bedrijf? Nee, voordat Merle Wansum bij Venray zat, hadden wij ons werkgebied al redelijk in Venray en omgeving. Dus echt qua samenvoegen van de gemeentes merken wij zakelijk gezien niet zo heel veel van. Nee. Daar is weinig van te merken. Nee. Waarom is een dak zo belangrijk? Een dak beschermt degene die eronder woont, tegen alle weersinvloeden. En ja, met het weer in Nederland is niet altijd alleen zonneschijn, dus dat is best belangrijk dat het goed en waterdicht is. En zijn die daken hier in Nederland ook goed? Of kunnen de mensen nog wat beter onderhoud plegen? De meeste daken zijn goed, ja, maar ze blijven niet altijd goed. Dus onderhoud is wel heel erg belangrijk. Ja. Heb je nog tips voor de kijkers? Wat kunnen ze doen om het dak gezond te houden? Ja, regelmatig de dakgoten schoonmaken en de afvoeren schoonhouden. En het vuil van het dak afhouden, dat scheelt heel veel. Oké. Als dakdekkersbedrijf onderhouden en repareren jullie natuurlijk daken, maar jullie doen waarschijnlijk nog veel meer dan dat. Kun je daar eens wat meer over vertellen? Ja, wij doen hoofdzakelijk renovatie van daken, een klein beetje nieuwbouw.
Dus onderhoud is een kleine bezigheid, renovatie is een compleet pakket vervangen. Dat doen we niet alleen met daken, maar ook alles wat dakgerelateerd is. Dus een dakgoot, een afvoerbuis, een boeiboord, een dakvenster, een dakkapel. Het is eigenlijk een heel breed pakket wat om het dak heen hangt. Oké, maar in ieder geval alles wat aan de bovenkant van het huis zit. Ja, de vijfde gevel om het zo te zeggen. Oké. Hey, op jullie website las ik de term of de titel dakmeester. Mag iedere dakdekker die titel gebruiken? Nee, dat is een stichting in Nederland waar je lid van kunt worden. Je moet een bepaalde kwalificatie aantoonbaar hebben om lid te kunnen worden. Onder andere is dat het COMO procescertificaat hellende daken. Ja, dat zegt natuurlijk niemand wat. Nee, maar daarmee waarborgen wij een stukje kwaliteit. Ja. Wij leggen onszelf de plicht op om projecten te melden waar wij onaangekondigd controle kunnen krijgen. Dus voor de opdrachtgever een stukje zekerheid dat dat dak volgens bepaalde richtlijnen ook daadwerkelijk gemaakt wordt. Oké, dus jullie zijn echte dakmeesters. Ja. Oké. Duurzaamheid is binnen jullie bedrijf ook erg belangrijk. Hoe uitzicht dat? Hoe kunnen we dat zien in jouw bedrijf, die duurzaamheid? Duurzaamheid is op dit moment een redelijke hype is het geworden de laatste jaren. Wij hebben dat eigenlijk al decennia lang in ons bedrijf zitten. Waar tot voor jaren geleden de meeste collega's 2 of 3 containers op het terrein hadden staan om het afval te scheiden. Hebben wij bijvoorbeeld al, ik denk al 20 jaar lang, dat wij een 14-tal afvalstromen scheiden. En wij gaan dit jaar nog ons ISO 14001 certificaat halen. Dat wil zeggen het milieumanagementsysteem. Dat zijn we op dit moment volop aan het implementeren. En we zetten ons ISO 9001 om naar een ISO 14001. Ja, en dat zijn allemaal hele mooie getallen en die zeggen mij nog steeds niks. Nee, het wil ermee, wat wij doen is dat wij ons bewuster zijn als bedrijf zijnde wat we met het milieu doen. En daar ieder jaar een stapje in vooruit gaan en dat ook aantoonbaar doen. Dus niet alleen zeggen dat we doen, maar ook aantoonbaar doen. Even over dat milieu, want dat is echt heel belangrijk dus. Toen ik eens even verder ging kijken bij jullie website, toen kwam ik een stukje tegen over groendaken. En dat fascineerde mij wel. Kun je daar eens iets meer over vertellen, over groendaken? Ja, absoluut. Groendaken ken je in vele vormen en soorten. De meest toegepaste is eigenlijk de mos-sedum-bedekking. Die wordt hier ook het meest toegepast. En het zorgt voor een stukje warmte- of koude buffering op het dak. Het dak ziet er een stuk mooier uit. Dat is smaak. Dat is smaak, ja, dat klopt. Maar wat het ook zeer zeker doet is een stukje waterbuffering. En dat is hier in deze regio minder belangrijk. We hebben nog voldoende plek. Overstromingen in woonwijken is hier niet zo aan de orde. Maar met name in de Randstad en in dat soort gebieden, daar is groendaken een redelijk hot item en belangrijk item. Omdat daar door de begroeiing, of de bebouwing eigenlijk, dat er steeds minder mogelijkheid is voor het water om af te voeren. En een groendak houdt gewoon een regenbui iets langer vast. Ja. En het water wordt tevens ook gefilterd, klopt toch? Er vindt een vorm van filtering plaats, absoluut. Ja. En wordt er met dat gefilterde water nog iets gedaan dan? Meestal wordt het gewoon op het oppervlaktewater geloosd. Oké. En hier in Venray zijn er al veel gebouwen die zo'n groen dak hebben? Er zijn er wij hebben er een paar gemaakt en er zijn er hier nog wel een heel aantal die dat al hebben, ja. Oké. Dan nog even een laatste vraag. Zonnepanelen, die zien we natuurlijk ook steeds meer verschijnen. Op dit moment ook met die subsidieregeling, merken jullie daar iets van op dit moment? Ja, subsidieregeling stimuleert altijd. En de zonnepanelen merken op dit moment de Limburgse regeling en de Nederlandse, de overheidsregeling. Die stimuleren heel erg voor met name particulieren om op dit moment te gaan investeren in zonne-energie. Ja, zonne-energie. De zon is er onbeperkt en altijd. Het is 1 keer investeren en je leven lang verder er rendement van hebben. Dan als allerlaatste vraag, jullie zijn bezig met een nieuwe website. Die is al in de lucht, maar er komt binnenkort nog een klein stukje aan vast. Dat is namelijk een webwinkel. Wat moet ik me daarbij voorstellen bij een dakdekkersbedrijf met een webwinkel? Klopt, ja. Wij hebben een dakwinkel. Dat is gewoon een fysieke winkel en we willen dat doorvoeren. Wij online is gewoon, dat is er gewoon. Er gebeurt heel veel online. En wij denken dat er markt is om ook online dakmaterialen te verkopen. Dus we gaan geen hele daken verkopen, maar wel dakmaterialen, platte daken, hellende daken, dakgoten, afvoerbuizen, boeiborden, alles wat dakgerelateerd is. Dat kun je vanaf het najaar bij ons online bestellen en of op komen halen of we komen het bezorgen. En dat is op welk internetadres? www.jacobsdak.nl. Goed, sluiten we daarmee af. Dankjewel voor je komst. Graag gedaan. Oké. Ja, en Richard, wij zitten natuurlijk vol spanning te wachten wie onze tweede gast zal zijn. En ik wil jou vragen om die dan ook aan te gaan kondigen.
Onze tweede gast is een druk bezet man die bezig is met de toekomst met een fusieplan. Zijn bedrijf is een groot speler in Rooi. Het houdt heel veel bedrijven schoon en mooi. De zorg voor kwaliteit staat voorop, zeker weten, maar ook wordt het kostenplaatje voor de klant niet vergeten. Poetsen, dweilen, vloeren, reinigen en glazen wassen. Het zijn werkzaamheden die uitstekend in het Propers jasje passen. Maar wat gaat er nu precies per 1 januari met Propers gebeuren? Dat is de vraag die Rob aan directeur Patrick Aert stelt vandaag. Ja, Patrick, welkom. Hoi. Ja, dat was inderdaad de eerste vraag op mijn lijstje. Er is nieuws, want er gaat per 1 januari iets gebeuren. En wat is dat nieuws? Ja, wat gaat er in het Venrayse gebeuren? Wij als Propers gaan per 1 januari aanstaande fuseren met het schoonmaakbedrijf Van de Heuvel. Dus daarmee ontstaat nog een krachtiger bedrijf dan Propers en Van de Heuvel nu al beiden zijn. En waarom gaan jullie fuseren? Waarom? Beide zijn wij op dit moment al de grootste spelers hier in de omgeving. Nou, dan kun je 2 dingen gaan doen. Elkaar gaan beconcurreren of samen verder en kijken of je op die manier nog een grotere meerwaarde kunt gaan betekenen voor je huidige klanten, maar ook de toekomstige. En dat gaan we doen. Nou, dat is duidelijk. En welke gevolgen heeft die fusie voor jullie werknemers? Geen enkele. Geen enkele? Geen enkele. Daar zullen ze we hebben ze allemaal heel hard nodig. Goed zo, heel goed. Hey, en jij wordt directeur van het nieuwe bedrijf. En hoe ziet het er verder uit? Ja goed, een van de directeuren. Momenteel bij Propers zijn we met 2 directeuren. Ronnie de Wit en Kees van Heuvel komt erbij. Dus hebben we een 3-hoofdige directie. Oké, en wat worden hun functies dan precies? Dat gaan we nog uitvechten. Oké, succes daarmee. Als je kijkt bij jullie op de website zie je ook het woordje facilitair heel vaak voorbij komen. Wat verstaan jullie eronder? Facilitair, dat is momenteel een bedrijfstak die we zeker dadelijk met de fusie nog verder gaan uitbreiden. Dus een tak waarbij wij bijvoorbeeld bij woningbouwverenigingen ervoor zorgen dat een woonhuis weer correct, maar dan kun je denken aan tekstwerk, kun je denken aan tuinonderhoud, deur afhangen, compleet schoon en hersteld. Maar het is dus veel breder dan alleen het schoonmaken? Veel breder. Okay. Je kunt ook denken bij opdrachtgevers om TL-armatuur en de grote loodsen te vervangen, rioleringen te ontstoppen enzovoort. Dus jullie zijn eigenlijk ook klussers? Zo zou je het kunnen noemen. De tak faciliteren is eigenlijk onze klussendienst. Oké. Ja. Wat ook te lezen valt op jullie website, en dat is wat jullie zeggen het belangrijkste uitgangspunt, het leveren van kwaliteit met een optimaal serviceniveau. Hoe gaat dat dan in de dagelijkse praktijk? Hoe zie ik dat? Hoe gaat dat in de dagelijkse praktijk? Wij proberen vooraf zo duidelijk mogelijk in kaart te brengen wat de wensen van onze klanten zijn. Vervolgens leggen wij daar een maatwerk schoonmaakprogramma neer. En waar nodig passen we er ook een stukje training on the job op toe. Eventueel via ons zusterbedrijf Werkvloer nog een op maat gemaakt inwerk- of scholingsprogramma. Want wat is dat voor een zusterbedrijf, Werkvloer? Kun je daar ook iets meer over vertellen? Kunnen we zeker iets over vertellen. Werkvloer, dat is een opleidingsinstituut, ROC. Ja. In Venray denken we vaak dat we bij een ROC hebben, de gildopleidingen, maar we hebben er 2, Werkvloer. Daarmee verzorgen wij opleidingen op niveau 1, 2, 3 en 4 voor de schoonmaakbranche en leveren maatwerk. En wat moet ik me voorstellen bij zo'n opleiding? We kunnen erbij voorstellen op niveau 1 wordt men opgeleid tot schoonmaakassistent. Dus daarmee kan men aan de slag als schoonmaker in de particuliere sector of in de zakelijke markt. Niveau 2 gaan we ze specialiseren in de glazenwassers of gevelreinigingssector. Dan hebben we nog een keuze uit interieur schoonmaken en vloerenspecialist, calamiteitenreiniger. En we hebben nog reiniger in de voedselverwerkende industrie. Dus er zijn diverse disciplines in het schoonmaakvak. Daarin wordt de specifieke leerling opgeleid. Oké, want ik denk dat het beeld bij heel veel mensen is dat iedereen kan dat toch zomaar eventjes gaan doen. Maar het is dus echt een opleiding die eraan vast zit. Ja. De tijd dat ieder zomaar kon gaan schoonmaken, die ligt al heel lang achter ons. Er zijn steeds meer eisen die door opdrachtgevers, maar ook door de overheid gesteld worden aan het eindresultaat. En daar hoort een duidelijke opleiding bij. Duidelijk verhaal. Even een andere vraag, hoe groot is jullie werkgebied?
Ons werkgebied is Venray met een straal van 30-35 kilometer eromheen. Kan ook landelijk zijn. We hebben een tweetal opdrachtgevers waar we landelijk voor werken. De Jan Linders en de Aldi supermarkten. Dus, maar de rest is een straaltje van 35 kilometer. Oké, en door de fusie is het dan de bedoeling dat jullie nog groter gaan worden? Nee, het werkgebied blijft gelijk. Alleen door die fusie, de schaalvergroting, denken we nog betere dekking en continuïteit te kunnen gaan bieden hier in de regio. Ja. Nou, die fusie dat zal de komende tijd heel belangrijk worden voor jullie. Ga je daar nog aandacht aan geven? Daar gaan wij zeker aandacht aan geven. We gaan komend half jaar regelmatig het nieuws opzoeken om daarmee ons bedrijf te promoten, neer te zetten. Onder andere keurmerk. Dus in de schoonmaakbranche gaan we per 1 januari over op een keurmerk. Ook weer met zo'n moeilijke naam met allemaal getalletjes? Ja, we hoorden net mijn voorganger Roel daar ook al over hebben. En wij hebben de NEN 4400. We hebben het OSB keurmerk, waarin wij eigenlijk wat de BOVAG is voor de automotive industrie, wordt het OSB keurmerk dat voor de schoonmaakbranche. Nou, dan is het denk ik voor de mensen heel erg duidelijk. Ik wil jou heel veel succes wensen met al die plannen. Dank je. En even nog één laatste vraag. De bedrijfsnaam, blijft dat Propers of verandert dat? Nee, daar komt een nieuwe naam. Die willen wij nu nog niet bekendmaken. Maar ook daarin zullen wij het komend half jaar regelmatig nieuws zoeken. Met als toetje op 31 december een mooi nieuw bedrijf en een nieuw bedrijfsnaam. Goed zo, wachten we dat mooi af. Dankjewel voor je komst. Graag gedaan. Merci. Ja, en dan is het alweer tijd voor onze elevator pitch. En daarvoor loop ik heel eventjes naar de lift om te gaan kijken wie zijn of haar bedrijf gaat presenteren aan ons. Loopt u mee? Hoi, welkom in de elevator pitch. Stel jezelf even voor. Goedemorgen, Jamara Buitenijk van Inzicht Advies. Nou Jamara, de elevator pitch, je krijgt 1 minuut de tijd om jouw bedrijf aan het Venrayse publiek te presenteren. En die minuut gaat nu in. Succes! Nou, op 23 augustus zal Inzicht Advies samen met partners en hoofdsponsor de Rabobank voor het eerste gezondheidsaward uitreiken aan de gezondste werkgever in Zuidoost-Nederland. Het is een bekroning voor die werkgever die het thema gezondheid strategisch inzet om zijn organisatiedoelstellingen te realiseren. 23 augustus zal in een vullend programma met acteurs en spreker Paul van Boekel de genomineerden aan het publiek presenteren om hun visie ten aanzien van het thema gezondheid te vertellen. Het programma begint om 3 uur en zal eindigen om 6:30 en er wordt afgesloten met een gezellige netwerkborrel. Natuurlijk onder genot van een hapje en een drankje. Voor informatie zou ik zeggen, neem een kijkje op www.gezondheidsaward.nl of neem contact op met Inzicht Advies op 514-401. Nou Jamara, dankjewel. Wij gaan terug naar Richard en kun jij ons vertellen wie onze derde gast is van vandaag? Onze derde gast is een ondernemer puur sang, die erg goed auto's verkopen en repareren kan. Hij begon op kleine schaal bijna 30 jaar terug, maar zijn bedrijf in IJsselstein groeide ontzettend vlug. Er kwam een tankstation bij en later een leasetak. Centraal in zijn bedrijf staat de klant aan het woordje vak. Hij runt een vakgarage en levert vakwerk. Dat maakt de formule van zijn bedrijf ijzersterk. Maar hoe houdt hij zijn vakgarage in de toekomst fit? Dat willen we graag weten van Jeu de Wit. Hallo Jeu. Jouw bedrijf bestaat inmiddels 28 jaar. Ja. Klein begonnen neem ik aan. Ja, Kun je kort iets over de historie vertellen? Ja, met z'n tweetje begonnen in 1983 zal het geweest zijn. Kende Wim Commons en ik kenden elkaar. Wim verkocht auto's, ik repareerde auto's, we deden af en toe wat zaken bij elkaar. En op een gegeven moment liepen we elkaar tegen het lijf van en we hadden het erover om toch gezamenlijk een plan op te zetten, om het bedrijf op te gaan zetten. Wim had al wat stappen gezet in die richting, ik nog niet. En we hebben toch de plannen bij elkaar gegooid en we zijn bij elkaar begonnen. En hoe ziet het er nu uit, dat bedrijf? Want jullie zijn met z'n tweeën begonnen, dat is nu niet meer zo, hè? Nee, dit heeft een hele ontwikkeling doorgemaakt. Het is inderdaad met z'n tweetjes begonnen. Wim met de verkoop, ik in de werkplaats. Maar gauw genoeg werd het te druk, een monteur erbij, een verkoop of een schademonteur erbij.
En in de loop van de jaren is het bedrijf toch zodanig gegroeid dat we nu met 8 vaste personeelsmensen werken en 8 parttimers. Ja, en jullie bedrijf dat heet Vakgarage Gommans en de Wit. Waar staat de term vakgarage voor? Nou, de Vakgarage dat is een franchise-organisatie, een landelijke franchise-organisatie. Daar hebben we ons in 1990 bij aangesloten om ook een stukje landelijke uitstraling te krijgen. Als je puur alleen op de naam Gommans en de Wit, dan ben je lokaal wel heel erg bekend. Dat is ook een naam die we ook wel proberen hoog te houden. Maar de Vakgarage geeft juist een landelijke uitstraling. En dat proberen we met mee te liften. Hey, en de persoonlijke benadering, dat staat bij jullie hoog in het vaandel. Ja, het persoonlijke contact is een van de belangrijkste dingen in een bedrijf, vind ik. En is dat ook hoe jullie onderscheiden van andere autobedrijven? Dat proberen wij wel. Dat is een stukje waar je toch probeert op dat persoonlijk contact met de klant, dat probeer je eigenlijk continu te behouden. Ik vind dat ook het belangrijkste van een ondernemer, het contact behouden met een klant. Weten waar je mee bezig is, de klant kennen. Ik vind dat een van de belangrijkste punten van het ondernemen. Even over een van die klanten, klopt het dat jullie zelfs een vaste klant uit Amsterdam hebben? Ja, dat is Guus Mom, is dat. En dat heeft ook te maken dus met die persoonlijke benadering, neem ik aan? Ja, dat is juist dat contact. Zijn man komt uit Amsterdam en dat loopt dan meestal via internet. Komt zijn man in het autobedrijf voor een auto kopen. Je zag op internet een hele specifieke auto waar hij op zoek was. En dat contact verliep zo soepel en zo plezierig dat hij elk jaar weer terugkomt voor de onderhoudsbeurt. Hij maakt er een uitje van als het ware. Hij maakt er een uitje van. Hij gaat ook in de regio mooi even wat eten. Hij gaat een wandeltje maken als wij de auto bezig zijn. Maar hij komt ieder jaar toch netjes weer terug. Nou, dat is een heel mooi voorbeeld is dat. Jullie onderhouden en repareren alle merken auto's. De monteurs moeten dus heel veel weten van al die merken. Ja. Of is eigenlijk iedere auto gewoon hetzelfde? Nou, niet iedere auto is hetzelfde. Maar de technieken die in de auto's gebruikt worden zijn vaak wel hetzelfde. De technieken komen elke keer weer terug. En dat zie je vaak terug. Aan de andere kant moet je wel breed georiënteerd zijn, want dat betekent toch dat de diverse merken ook verschillende problemen hebben. Daarvoor houden we ook de contacten met de lokale collega's in de regio op een behoorlijk peil. Maar we zorgen dat we ervaren monteurs hebben. Dat zijn ook weer mensen die al jarenlang bij ons werken. En die ook een heel brede kennis hebben van het autovak. Ja, dat zal ook moeten. Ja, inderdaad, hoort erbij. Ja, jullie zijn geen merkdealer, dat zei je net al, maar het merk SsangYong, spreek ik dat goed uit? Dat neemt toch een bijzondere positie in jullie bedrijf. Kun je daar ook iets meer over vertellen? Ja, SsangYong is een merk waar we door een collega garagehouder op een gegeven moment attendeerd werden van dat het een mooi product zou zijn om dat te gaan verkopen. Dat was in 1995 dat hij dat bij ons op attendeerde. En in het begin dachten we, we moeten met zijn merk. Want waar komt het vandaan? Het komt uit Korea. Het is een Koreaans merk. SsangYong, dat is een merk wat al 25, 30 jaar al auto's produceert, al 40 jaar auto's produceert in Korea, specifieke terreinauto's. En daar hebben we zich alleen nog toegelegd op die terreinauto's en ook echt een goede, degelijke auto maken. In 1995 werden we ermee geconfronteerd. In het begin dacht je, we moeten ermee. We zijn er toch heel voorzichtig mee begonnen. En dat is voor ons toch een heel mooie aanvulling op het bedrijf geworden. Ja, dus dat is ook weer iets waarin jullie je dan onderscheiden, neem ik aan. Ja. Ook het maatschappelijk ondernemen is voor jullie erg belangrijk. Hoe ziet dat maatschappelijk ondernemen er dan uit en heb je daar wellicht ook een voorbeeld van? Ja, het maatschappelijk ondernemen vind ik eigenlijk van, het is eigenlijk niet alleen een maatschappelijk ondernemen, het is eigenlijk ook duurzaam ondernemen. Dus je moet rekening houden met het milieu, maar ook met je omgeving. En een maatschappelijk ondernemen betekent ook dat je mensen in dienst hebt die wat minder valide zijn. Je moet er voorzichtig zijn met hoe ik dat uitspreek, hoe ik dat zeg. Maar het betekent ook dat je rekening houdt met je omgeving en dat je ook kijkt naar verenigingen, dat je die blijft ondersteunen, maar dat je zelf ook actieve stappen zet, ook bij die vereniging, dat je daar ook taken in Kun je eens zo'n actieve stap benoemen? Nou, ik ben ik ben 20 jaar betrokken geweest bij de ondernemersvereniging in IJsselstein. 10 jaar als bestuurslid en 10 jaar als voorzitter. Dat is een stukje waar je echt zelf actief betrokken bent bij zo'n vereniging, waar je ook allerlei activiteiten mee ontwikkelt. Oké. Hey, we moeten bijna gaan afsluiten, maar ik heb toch nog één vraag, want ja, Gommans en de Wit is eigenlijk nog veel meer dan waar we het nu over hebben gehad. Hoe ziet Gommans en de Wit er over 2 jaar bij jullie 30-jarig jubileum uit? Ik denk op dat moment dat er nog niet echt veel veranderd is, maar langzaam zal het bedrijf toch wel weer veranderen, groeien. We denken vooral in de lease-tak dat die zal toenemen. We zijn bezig om die activiteiten uit te breiden, dus daar proberen we wat meer te gaan doen.
Maar ik denk op zich dat het bedrijf toch licht gaat groeien, ondanks dat we in een economische tegenwind zitten op dit moment. Oké, dus als mensen nog iets meer over dat leasen willen weten, spreken we af. Moeten ze even naar jullie website en het adres is? www.gommansendewit.nl. Nou, dat lijkt me een mooie afsluiting. Ja. Dankjewel, heel veel succes. Okay. Dankjewel. Ja, en dan zijn wij alweer aan het einde van het programma gekomen. En van al dat gepraat krijgen wij hier aan tafel natuurlijk ook weer de nodige honger. Dus gaan wij eventjes aan onze chefkok Hans vragen wat hij dit keer voor ons gemaakt heeft. Nou Rob, ik heb vandaag voor jullie gekookt mosseltjes met witte wijn, peper en zout, knoflook, selderie, prei, ui. Daarbij serveren wij remouladesaus, cocktailsaus, mosterdsaus, verse frietjes, gemengde salade en stokbrood. Ik wens jullie smakelijk eten. Dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Venray in Bedrijf aan Tafel. Wilt u ook een keer als gast aanschuiven aan deze tafel? Neem dan contact op met Peel en Maas TV. Voor nu in ieder geval bedankt voor het kijken en tot een volgende keer. Tot ziens.